Nuggets met de kaassmaak. Hij doet het! Au, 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 au. Kijk nou. Hallo. Hi. Mimi. Kleine knuffelaar. Ramsey is zoveel aan het miauwen. Het is echt fucking schattig. En ook heel veel aan het knuffelen trouwens. Het is ook zo'n zielig miauwtje dat je geeft. Dag mooie mensen. Je ziet me bijna niet. Ik heb een show vandaag in Amsterdam. Kunstbende Young Creators Festival. Daar ga ik optreden. Ik probeer ondertussen mijn auto te starten met mijn linkerhand. Yes. Ik ga er naartoe. Ik ben benieuwd. Ik heb een heel kort broekje aan. Ben er. Kijk, ze staan. Hallo. Hallo. We did it. 32 graden. Ik weet niet of jullie deze rode vlek hier midden op mijn neus zien. Ik krijg zo'n dikke buis, denk ik. Ik voel hem al 2 dagen groeien. Oh, het ging wel lekker. Ik werd vlak voor het optreden zo misselijk opeens. Ik had niet ontbeten. Dat is altijd slim. Maar toen heb ik 2 bananen op en koffie. En het viel gewoon helemaal niet goed of zo. Het was echt dat ik dacht van holy shit, ik ga kotsen. Maar ik heb het niet gedaan. Maar het was leuk om weer met de jongens op het podium te staan. Die zijn nu aan het afbouwen. Wat een warmte. Oh, het lijkt wel warmer dan vorige week, maar dat is het niet. Misschien is de luchtvochtigheid hoger. Ik zweet me echt kapot. Ik ben klaar. Ik ga naar huis. Ik ga eerst nog eventjes langs mijn oude Jumbo, waar ik vroeger altijd boodschappen deed toen ik hier woonde. Want ze hebben een super groot schap met allemaal veganistische dingen. Dus ik ga eventjes daar kijken of ik wat lekkers kan vinden, want we hadden het idee om vanavond te barbecuen. Ik heb echt cadeautjes gekregen van mensen die kwamen kijken. Planten, kettingtje en nog allemaal andere lieve dingen. En jullie zijn echt lief. Ik heb echt leuke schoenen aangetrokken, maar niet praktisch om op te lopen. En ik heb per ongeluk geen sokken aangetrokken. Dus ik ga echt zweetpoten hebben als ik thuis kom, jongen. Alright. Op naar de Jumbo. Want daar is het lekker cool. Ik moet echt plassen. Ik ga echt mijn hoofd in het vriesvak stoppen. Oh my god. Ik ben zo goed geslaagd. Ik ga alles wat ik nu heb gekocht even in de auto leggen. Maar ze hebben hier dus ook een markt geopend. Echt gewoon... precies op het moment toen wij gingen verhuizen. Zo lullig. Daar heb je ook heel veel lekkere dingen. Dus ik ga, nu ik er toch ben, misschien ga ik zelfs ook nog wel naar de Albert Heijn. Who cares? Dit is zo cool. Oh nee. Nee. Oh nee. De markt. Je hebt het gezien, de markt was gesloten. Zo jammer, want ze hebben daar zulke goede dingen. Als ik daar nog een keertje ben binnenkort, dan neem ik jullie mee. Want ze hebben echt... echt fantastisch. Wel fucking duur allemaal, maar wel lekker. Ik ben in plaats daarvan naar de bio-winkel ernaast gegaan, naar de Odin. Ik heb deze chips gekocht. Maar ja, voor de rest doe ik wel eventjes een veganistisch eten shoplog ding later als ik thuis ben. Want het zit allemaal achter in de auto, maar voor nu satébroodjes. Ik heb er helemaal zin in. En dan ga ik stoppen bij het tankstation om Starbucks te halen, cold brew. Oké, tussenstop. Ik heb hem hoor. De cold brew latte. Weet je wat ik echt wil? Ik ga dit menu voornemen. Dat ik altijd een setje in mijn auto heb liggen. Met daarin
bestek en een afwasbaar rietje. Want ja, ik kan niet uit die beker gaan drinken. Hij zit extreem vol en tijdens het rijden is dat natuurlijk niet handig. Goed, ik wil gewoon mijn gebruik aan rietjes een beetje verminderen. Of een beetje, het liefst helemaal. Sowieso op terrasjes en zo geven ze het al heel vaak niet meer standaard. Daar ben ik heel blij om. Maar ik wil dus eigenlijk graag zo'n eigen rietje in mijn tas hebben. Of gewoon in mijn auto hebben liggen. Zodat ik gewoon kan zeggen, zoals hier bij de Starbucks, van... No thanks. I don't need no straw. Maar goed. Iced cold brew latte met kokosmelk. Oké, mensen, ik ben thuis. Ik ga jullie nog even laten zien wat ik net dus heb gehaald van veganistische dingen allemaal. Het is echt een feest. Ten eerste, cheddar kaas. Ik moet zeggen, ik ben niet super fan van veganistische kaas. Maar ik dacht, weet je, ik ga er weer eens een keertje eentje proberen. Trouwens, nee, dat is niet waar. Ik ben wel fan van veganistische kaas, maar niet van die smeltkaas. Want dat is gewoon nooit hetzelfde als normale kaas. Maar ik heb nu dit merk gekocht, Nature and Moi. En het is cheddar flavor. En ik heb ook van dit merk ook normale plakjes kaas gekocht. Ik koop zelf meestal VioLife. Dit merk heb ik nog nooit geprobeerd. Volgens mij met paprika / chili smaak. Ik heb deze, maar die heb je bijna overal. Verse burger van de Albert Heijn. Maar het is gewoon lekker voor de barbecue straks. Deze heb ik wel eens op, maar ik vind hem heel lekker. En ze hebben hem bij ons niet. Dus de kaasschnitzel van Good Bite. Zonder kaas dus erin, maar het is gewoon een soort van romige vulling. Dan zag ik dat Smaakt, dat is een biomerk, dat ze nuggets hebben met kaassmaak. Staat er ook echt zo bij. Nuggets met kaassmaak. Dus hier ben ik echt mega benieuwd naar. En dat waren de vleesachtige dingen. En dan heb ik nog... Oh nee, dat is niet waar. Ik heb nog gerookte tofu gehaald. Super lekker is dat. Oh man, ik hou niet zo heel erg van, zeg maar, gewoon normale tofu. Ik kan me niet voorstellen dat iemand daar ooit van houdt. Want je moet het altijd wel echt kruiden. Maar ik heb daar nooit zin in. Maar gerookte tofu. Echt nice. En dan heb ik nog de kip-curry salade van de vegetarische slager. Super lekker op toastjes en op... crackers en zo. En nog van hetzelfde merk als die kaas heb ik een knoflook en kruiden spread. Yummy, yummy. En deze ken ik al. Dit is van Simply V. Is ook een soort van kruiden spread. Deze is super lekker. Oké, dan tot slot heb ik een quiche van Bio Today. Het is spinazie en paprika. Ik heb er helemaal zin in. Mert wil ook nog graag iets laten zien. Deze tomaat probeerde Teske van jullie te verbergen. Deze lag in de keuken en ik zei, wil je de tomaat niet laten zien? En toen zei Teske, nee! En zei ik, weet je wat, de kijkers moeten dit weten. Ja, dus dat was mijn supermarktshoplog. Oh, en Melissa heeft dit voor me gehaald. Dit wordt echt een feest. Ik ga dit niet allemaal vandaag opeten hoor, maar ik wil er gewoon even inslaan voor de komende tijd. Kijk nou wat een kleine floepsie. Oh shit. Heb je een sprinkler? Ja. Fucking gremlin jij. Waarom doet hij het niet? Dit hoorde het leukste moment van de dag te zijn. Hij doet het! Hoe lang zal het... Hij doet het! Hoe lang zal het... Hij doet het! Godverdomme. Hoe lang zal het duren voordat je hier bekend staat als de dorpsgek? Je hebt precies ook zo'n mayonaise geknoeid zo op die plek op je shirt. Oh, zal mijn camera nat worden, denk je? Net niet, denk ik. Oh, ik denk net wel. Oh, nou. Maar het is niet warm genoeg meer hiervoor. Nee, nee, nee. Echt niet te veel mijn voeten filmen, want je hebt echt zo'n... Voetenfetis. Ja, maar oprecht heb je zo'n Wikipedia pagina, dat heet Wikifeet. En er staan allemaal voeten van bekende mensen op. Sta je daarop? Niet dat ik wil mezelf niet zo bekende mensen noemen. Sta je maar... daarop? Oh, je, oh, volgens mij serieus nasty. Wel. Ja. Maakt mij niet uit als je voetenfetis hebt, maar laat mijn voeten met rust. Ja. Oké, hey mensen, het is een redelijk luie zondag. Ik zeg redelijk omdat ik wel wat dingen aan het doen ben. Ik heb net de douche gewoon gemaakt. Ik probeer mijn haar te vaccineren, maar... Douche gewoon gemaakt en ik ga straks verder met werken aan onze kledingkamer. Die is nog steeds niet af. Dus ik ga wat meer dingen ophangen, dozen leegmaken. Zorgen dat dat gewoon helemaal piekfijn eruit komt te zien. Maar ik ga eerst nu even noedels eten. Het is gelukkig wat minder warm dan gisteren. Gisteren was echt... Ik heb de verwarming aangezet. Heb je de verwarming aangezet? Ja. Oh, chill. Ja, ik had het echt koud.
We gaan de IKEA kruidenpotjes vullen met onze kruiden. Kurkuma. Ja, volgens mij hebben we genoeg potjes voor alles. Oh, het is heel handig, want deze opening is zo groot dat je gewoon dit kan doen. Ik moet eigenlijk dan labels gaan kopen, zodat ik erop kan plakken wat het is. Want anders is het wel een beetje moeilijk als ik iets nodig heb en het snel wil pakken. Maar voor nu kan ik het gewoon zien en ruiken. Het ziet er echt goed uit. Ik wil dan eigenlijk voor die dingetjes, daar wil ik ook nog bakjes hebben. Maar voor nu is dit al heel cool. En ik wil dus even van die mooie molens voor zout, peper, chili. Maar dit is echt tof. En het is ook echt nice. Want nu zie ik veel beter wat er zo al bijna op is. Dit zijn speculaaskruiden. En waarvan ik bijvoorbeeld duidelijk niet bij hoef te kopen. Zoals hier de curry. Oh ja, ik had dit iets netter kunnen aanpakken. Maar het is niet helemaal gelukt. Ja, jongens, ik kan toch niet dingen doen in het leven. Als ik de kamer binnenloop en deze twee liggen hier op deze manier. Oké, ik ga dit interview luisteren. Ik ben gewapend met gemmersnoepjes. Let's do this. Oké, ik heb dus deze quiche van Bio Today met spinazie en paprika. Maar ik heb dus het volgende idee. Ik heb dus nep cheddar kaas gekocht, strooikaas. Toen dacht ik, wat als ik nou de helft hiervan beleg met die kaas in de oven. En dan wel dus maar de helft, omdat ik denk van ja, als ik het niet lekker vind, dan is het een beetje kut als het over die hele quiche heen zit. Misschien is dat wel echt heel nice. Wat zijn we echt lekker huiselijk. Ik in de keuken, jij in de tuin. Ga je de koeien melken? Nou, liever niet. Alrighty, daar gaat ie. Oké, dus blijkbaar heb ik een kaas gekocht die niet smelt. Dat is wel jammer. Dit is gewoon het ding met vegan kaas. Oh, het hoe? Het is krokant geworden. Dat is ook wel interessant. Ik ga de quiche proberen. Nee, het is wel kazig. Ja? Ik wil hem ook even zonder de cheddar proeven. Niet slecht, maar ik zou hem niet nog een keer kopen. Hij is heel vettig op een of andere manier. Meh. We gaan even een stukje wandelen. Ik ga een Magnum eten. Zo lekker. Och, ook dit is de almond smaak. Is echt fantastisch. Ik heb er deze week bijna elke dag eentje op. Dus dat is niet helemaal handig, maar wel lekker. Shoes on point. Jullie kunnen zeggen wat je willen, maar Crocs lopen echt fucking lekker. Dit zijn geen echte Crocs. Ik heb ze gekocht bij de Intratuin voor 4 euro of zo. Ik heb wel echt Crocs. Ja, Mert heeft echte Crocs en daar is hij zeer trots op. Lucht is zo mooi. Ik zie eruit als een kokosnoot. Niet waar. Je bent zelfs lekkerder dan mijn ijsje. Oh ja, inderdaad. Raakt hij hem aan? Yep. Ik vind het zo leuk, want hier zo in Berm groeien zoveel mooie bloemetjes. Eigenlijk een soort van onkruid, maar ja, onkruid hoeft niet per se lelijk te zijn. Pretty. Ook mooi. Ik vind het ook zo vet als die klimop zo op de bomen groeit. Wat een schoonheid. Ik ben lekker genieten van het weer. Dit jaar hoeven we niet naar Spanje, boekje. Het is allemaal sprinkhanen. Daar is die. Wow, zitten er echt veel. Als het goed is, is er een nieuwe Sims-uitbreiding. Ik speel Sims 4. Ik speel het niet super vaak, maar wel gewoon vaak genoeg dat ik het nog het waard vind om de uitbreidingen, de nieuwe uitbreidingen te kopen. Zijn jullie, oh my god. Oh. Dat zijn echt vreemde geluiden, hè, jongens. Dat is nou een vaatwasser. Yo. Hey, dit is niet oké. Oh. Auw, Ramsey. Auw. Oké dan. Hey, eilandleven. Oh. Wow, dit is cool. Draag jouw steentje bij, word een natuurbeschermer. Oh my god, kan je zwemmen met dolfijnen? Oh, heel sick. Oké, nieuw spel. Ga ik een sim maken die in die wereld kan wonen. Wow. Dit is gewoon al legit een hele coole look. Ik download dus heel vaak mod content. Dus zeg maar gewoon dingen die mensen zelf maken. Omdat ik meestal de dingen van de Sims zelf een beetje saai vind. Dus dan krijg je bijvoorbeeld dit soort dingen. Zoiets.
Ik doe dat trouwens bij de Sims Resource. Daar download ik alles van. Ik zal een linkje in de beschrijving zetten. Je kan best wel veel tutorials vinden online van hoe je dat doet. Maar wat ik wilde zeggen is, er zitten echt toffe haarstijlen bij deze nieuwe uitbreidingspack. Kijk nou. Oh, I love it. Dit is ook vet. Oh, dit is leuk. Oké, ze is af. Ze heet Isha. En ze is echt een fucking godin geworden. Dit is haar look. En dit is haar normale outfit. Formeel. Kijk nou. Sport. Slapen. Party. Kijk nou hoe mooi. Oh man. Badkleding. Warm weer. En koud weer. Ik heb haar dus alleen nog niet tatoeages gegeven. Maar ik heb echt het gevoel dat dat vet zou zijn. Dit is wel cool. Ja, dit is heel cool. Het huis is af. Ik heb echt bijna alleen maar nieuwe meubels gebruikt. Want ik vond ze allemaal zo leuk. Maar ik zal jullie even een korte rondleiding geven. Hier is mijn yoga mat. Boekenkast. Dit is de badkamer. Super tof. Hebben we hier keuken. En dan hier eetgedeelte. Kijk hoe leuk al deze nieuwe meubels zijn. En dan woonkamergedeelte. Ik dacht, moet ik er nog tv geven? Toen dacht ik, ja, waarom ook eigenlijk? Ik laat mijn Sims zich bijna nooit tv kijken. Dit is de slaapkamer. Oh, en dan heb ik nog een buitengedeelte. Vet leuk. Aan het water. Ik heb maar een barbecue geplaatst. En twee van die strandbedjes. Ik ben super benieuwd. Dit is al een heel goed begin. Mooie mensen, we gaan slapen. Love you very much. Thanks voor het kijken. Thanks voor het commenten. Tot ziens. Bye.